zoveel. Wel maar 112 of zo. Kijk maar even. Ja, vind ik ook. Ze hebben de grootste lol erin dat hier zoveel mensen staan. Gek man. Nou, morgen vliegen, hè? Lekker. Nee, zaterdag. Zaterdag? Waarom zaterdag? Ja, komt beter uit. Oh. Komt beter uit. Zondag dan komt iedereen beter uit. Ja. Ja. Maar jij staat hier wel top. Toch? Zo lekker op oost. Alleen ja, als die dingen in de lucht laten gaan, dan zullen ze wel op kilo 35 gaan staan, zo 32, 35. Ja, maar je kans toch als ze zetten ze weer neer waar ze net stonden. Ja, zou ze wel